Bij mij aangeschoven Sandra den Hamer, directeur van AI Film Instituut. Ja, een instituut, echt wel, hè? Een instituut en een museum in Amsterdam. Maar ik bedoel, het hele gebouw, de uitstraling, het idee, iedereen in Nederland, en zo gaat nog geen 100 jaar mee, maar iedereen kent AI. Ja. Nou, dankjewel. Heel goed. Ja, dat is ontploft vanaf het begin eigenlijk meteen. Eigenlijk wel, ja. Wij zijn 8 jaar geleden open gegaan in dit nieuwe museumgebouw. We bestaan trouwens al 75 jaar als museum, als filmmuseum met een grote collectie. We zaten eerst in het Vondelpark. Ja. En 8 jaar geleden open gegaan en nu voor het eerst dicht geweest de afgelopen 3 maanden. En dat is echt wel een heel bijzondere ervaring. Vooral omdat dit een gebouw is wat echt schreeuwt om publiek, gebouwd is om mensen te ontvangen. Ja. Het is een gebouw, een museum waar je binnen kan lopen zonder dat je een kaartje hoeft te kopen. Dus je wandelt gewoon naar binnen, je kan kijken, je kan een kopje koffie drinken. En pas als je naar een van de filmzalen gaat of de tentoonstellingsruimte, dan moet je een kaartje sturen. Ja, maar iedereen mag erin. Hoeveel mensen hadden jullie toen je nog open was afgelopen jaar? Per jaar komen er ongeveer 700.000 mensen in AI, waarvan een aantal, de helft ongeveer naar film of tentoonstelling. En dan is er een gedeelte die gaat naar de debatten. We hebben heel veel workshops voor kinderen, educatievoorstellingen. Mensen die gewoon alleen maar voor het terras komen, een beetje mijmeren over het AI. Zijn het dan voornamelijk... Mensen die wonen in Nederland, zijn het ook heel veel van die Amsterdamse toeristen? Nee, bij ons is 17% van de bezoekers komt uit het buitenland. Dus heel veel meer gewoon uit Nederland. Ja. En daarvan de helft ongeveer uit Amsterdam of Groot-Amsterdam. Ja. En de rest uit heel Nederland. Ja, iedereen weet je te vinden. Ja. Laten we heel even kijken naar een filmpje over AI en dan praten we daarna verder. Ik vind het zo mooi dat het een soort raamvertelling is. Het is kunst in kunst, waar wij nu weer naar zitten te kijken. Precies. Dit filmpje hebben we gemaakt de afgelopen weken, toen het gebouw dus helemaal leeg was. En wij de vloeren hebben gedaan. We hebben zelfs de muren van de bioscoopzalen stof gezogen. Alles weer schoon. En we hebben een keer 's nachts een filmpje gemaakt waarin we de films uit onze collectie projecteren in een leeg gebouw. Ja. Maar goed, nu zijn we gelukkig weer open. Sinds afgelopen maandag. Natuurlijk met alle maatregelen in acht genomen. En dat voelt best een beetje onwennig. Maar de mensen zijn heel erg blij om weer naar de film te kunnen gaan op het grote doek. Of naar de tentoonstelling. En dus wij zijn ook echt heel erg blij en met mij heel veel van mijn collega's in de hele sector. Dat we weer open mogen. En dat die huizen, die musea en die theaters, die zijn niet van ons, die zijn gewoon van het publiek. Dat merk je ook. Zo'n gebouw komt weer opnieuw tot leven als er weer bezoekers zijn. Wat denk jij dat er nodig is om nog meer mensen daarvan te overtuigen? Dat dit een enorm onderdeel is van onze Nederlandse samenleving. Nou ja, 1 op de 3 Nederlanders doet zelf iets in kunst en cultuur. Ja, maar ik denk dat heel veel mensen zich niet realiseren dat hetzelfde is. Ja, nou, ik denk toch, als je kijkt naar de bezoekersaantallen van musea en van filmtheaters en bioscopen, die zijn werkelijk gigantisch. Elke Nederlander gaat een paar keer per jaar naar de film of naar een museum. Dus het is echt een... Je moet ook denken, die collecties die wij beheren, die zijn niet van ons, die zijn van Nederland. Die moeten we met elkaar delen. Ik ben het helemaal met je eens, maar waarom is het dan zo moeilijk om die, ik weet niet of je het weet, ik weet het niet, om die vertaalslag naar de politiek te maken, om ook daar de rol en het belang van deze sector, wat, ja. wat, wat,
Nou, ik geloof overigens wel dat er een aantal mensen zijn die het goed in de gaten hebben, maar nog niet genoeg middelen op tafel leggen of kunnen leggen. Want kijk, de schade die de sector heeft geleden tot 1 juni is al 1 miljard. En er is 300 miljoen aan extra maatregelen. Ja. Dus er is nog een enorm gat. En we zijn er nog lang niet. En voor de filmsector, waar wij als instituut ook heel veel mee werken. Dat is heel erg belangrijk. Die filmsector bestaat eigenlijk alleen maar uit eenpitters. Als je ook kijkt naar, gisteren is het advies van de Raad voor Cultuur uitgebracht. Er zijn heel veel orkesten en gezelschappen. Iedereen heeft het echt behoorlijk ingewikkeld op dit moment. Ja. Maar in de filmsector zijn maar 4 instellingen. Dat zijn eigenlijk de grote filmfestivals in Nederland en wij. De rest, die tienduizenden mensen die prachtige films maken waar we naar kijken, zijn allemaal freelancers en ZZP'ers. En die zitten zonder werk thuis. Dus dat is echt, en gelukkig het Filmfonds doet daar best heel erg veel aan. Maar achter de schermen is er echt veel meer pijn dan we weten. Dus, en daar moet echt iets gebeuren. Volgens mij, behalve dat er meer geld echt uit de cultuurbegroting moet komen, meer geld naar cultuur moet, denk ik dat wij ook moeten zorgen dat wij zelf meer geven. En dat het bedrijfsleven meer doet. Ik vind dat alle multinationals echt verplicht moeten investeren in cultuur. En ik denk dat de minister en het kabinet ons daar heel erg mee kan helpen. Als ze bijvoorbeeld de fiscale maatregelen verruimen. Dus als jij doneert aan cultuur, dat je dat kan aftrekken van de belastingen. En voor bedrijven is het nog veel makkelijker om te doen. Dat hebben we ook al bij de minister op tafel gelegd. En die praat ook al met financiën. Maar we kunnen niet wachten tot OCW dit en de minister van Cultuur dit allemaal oplost. Dit moet gewoon breder. Dit moet, En nu. Ja. Hey, en dan zei de minister gisteren ook, ik vind het soms lastig om met deze sector te praten, omdat ik niet één aanspreekpunt heb. Er is niet één groepje van een aantal, ik ga naar die en ik ga naar die en die zegt die en die vertelt mij dat verhaal. Heb je daar nog een? Nou, ik denk dat dat heus wel meevalt, want de sector is best goed georganiseerd. Er zijn heel veel brancheverenigingen. Mensen roepen wel eens, we moeten één Erika Terpstra van de cultuur. Nou, we hebben nu Johanna. Onze Erika Terpstra. Johanna is kapot na vanavond. Die moet eerst even bijkomen. Nee, maar die gaat gewoon door. Nee, je hoeft alleen maar met haar te praten, Johanna. Ja. Je hoeft niet minister te worden. Je moet gewoon... Ja. Nee, maar ik dat kan altijd nog, maar... Ja. Nee, maar de sector is goed georganiseerd. En er is bijvoorbeeld Kunsten 92, die zich voor de hele sector sterk maakt. Daar liggen prachtige plannen klaar. Er is een taskforce. En ik denk dat de minister zegt, wat de minister en het hele kabinet zou moeten doen, is de deur openzetten en luisteren. Ja, nou heeft ze gisteren gezegd dat ze dat gaat doen. Ja. Dus laten we haar daar dan maar aan houden. We steunen er ook zeker hierin. Goed zo. Hey, jij gaat tekenen. Ja, dat ga ik zeker doen. Voor hoeveel mensen? Ik kon namens die 20.000 mensen in de filmsector of de 700.000 bezoekers van AI elk jaar. Maar ik teken namens mijn 300 collega's, medewerkers van AI, die er allemaal achter staan. Dankjewel dat je er was. Heel veel succes. Dankjewel.